Ik denk dat het een beetje kwam is door mijn paken. Die wie eigenlijk altijd aan het puzzelen. Dus altijd we daar op visite kwamen, dan kwam zijn puzzel op tafel en dan gingen we hem helpen met puzzelen. Dit is een puzzel van 1500 stukjes. En meestal begin ik gewoon eens ergens. Dan doe ik de doos open en dan ga ik wat grabbelen in Seesma. En de zijkantjes, als ik ze zien kom, dan lees ik ze zonder kant. Op het moment dat ik de puzzels van 1000 stukjes bijna een dag lezen kon, dacht ik van nou, dan heb ik echt meer uitdaging nodig. Dus dan ga ik naar puzzels die wat groter binnen. Uiteindelijk zie ik bij mijn mem en haar partner op een bank en ik zei van eigenlijk wil ik wel eens voor de grap weten wat 's werelds grootste puzzel is. Dus ben ik op internet zie ik in en dan komt puzzels van 1000, 18.000. Ik dacht, dat is mij nog net groot genoeg. Dus op een gegeven moment kwam ik een puzzel van 23.000 stukjes in. En dacht ik, ja, die moet ik hebben. En wanneer dacht dus nou hij met onder morgen? Eigenlijk op het moment dat ik hem hier. Ik vond het zonde om hem weer in de doos te doen. En ik dacht, hij is eigenlijk zo groot dat ik hem net zo snel nog een keer puzzelen zal. Dat het dan wel heel veel ruimte inneemt. Dus ik zoiets van, nou, ik ga hier in het huis een morgen die groot genoeg is. Dus laat ik hem daar gewoon opplakken. Eigenlijk dat is er van niks iets makkest. Dan makkest het geheel op een gegeven moment van de puzzel. Ja, dat is een leuke uitdaging. Dit is een puzzel van bijna 12 bij bijna 6 meter. Dus dat is een hele grote. En wat zijn de gasten als ze hier komen? Er binnen net zo volle longens best. Maar tot nood heeft degene die het best binnen, die vinden het echt heel mooi. Want hij had je nog maar correct een naai plakje. Ja, ik ben nu correct 2 weken bezig, dus hij hing het nog maar correct. Mijn uitdaging zit in deze koffer. Hij is 48.000 stukjes. En ik zal maar weer hier op de maat zitten. Dat moet hem worden.